See if we get the grinders on bedroom. Nee. Chamber. Je room of ik heb nog chamber. Hier was ik aan gehad. Ja, sorry. Ja. Toch gewoon walk die ik al gehad. Ach, ze woogte wie ik heb. Ja. Je ziet, ja. Raak ik een woogte. Daar was een woogte dat we vastgoedje voor jou. Ja. Heb ik daar genomen. Als een schoon tegen. Ja. Kan ik je meer ook al. Maar op bouwen genomen. Maar ook nog een woogte. Vastgoedje. Ja, 3 leppen genomen. Dan moet ik met 2 room boven. Wie ook. Kijk. Ik is Rosita Kato kan naar paarden te nakken. Daar. Je moet je dat toestaan. Ja, kom hier het lepje op ik heb. Ah? Kom hier het lepje op ik heb. Ja, dat kon je En twee mijn handen, dat waren mij vast zo was bij 3 leppen en achter. En ik zei, gee, jongens, ga lepje. En dan zien. Geugel mijn handen werden dat waren mij. Zeg plein de geus. Ja, het gaat je lessen gaan in handen. En ik zei, gee, jongens, ga lepje. Zie je, ik had het goed zo. Zie je het hier? Oh, hé. Waar de schijnvader dan ik op zo? Waar? Tjin paarden dan ik voor naher? Zie? En ik tjin de handen met de worm zien. Zijn die gaan goed? Zijn die gewoon goed? Hé? I don't know my hand. Or China, like you know, a trap. Shake. Gay is er ook- teacher, and 27. Wat denk ik? And gay son and the 39. Oh, kijk. Een big veel in de cake met Patricia en als hij jaren. Een big veel in de cake met Patricia als hij jaren. No. Nou, als hij jaren. No.